72 jaar geleden, op 11 oktober 1944, was IJsselstein decor voor een dramatische vliegtuigcrash. 2 piloten van de Canadese luchtmacht kwamen hierbij om het leven. Dat vliegtuig was dus op weg naar Antwerpen toe, vanuit Graven. Had dus heel makkelijk over bevrijd gebied kunnen vliegen, vanuit Graven via Veghel, Eindhoven, zo naar Antwerpen toe. Maar door onverklaarbare reden kwamen de 2 toch wel zeer ervaren piloten, want de een was zelfs jarenlang instructeur van piloten in opleiding, kwamen hier boven het toenmalige IJsselstein terecht. Hun kompas werkte dus blijkbaar niet en ze waren blijkbaar op zoek naar herkenningstekens in het landschap om weer de juiste route op te pikken. En daarbij waren ze dus een jammerlijke prooi voor die Duitsers die op dat moment dus hier links en rechts ingekwartierd waren bij de boerderijen. Want er was in afwachting van de grote aanval van de Engelsen die van over het Defensiekanaal zou zijn gekomen. Alles wat maar kon schieten, dus met alles wat schoten werd op dat vliegtuigje geschoten. Dus binnen de kortste keren stonden ze in brand en waarbij de piloten dus ook in brand kwamen. En zijn ze dus hier op dit perceel waar we hier dus nu staan, zijn ze neergestort. Om deze gebeurtenis te herdenken werd een speciaal monument ontworpen. De onthulling hiervan werd gedaan door een bijzonder persoon. Vandaag is er dus een nichtje uit Canada dus hier. En daar hebben we aangegeven om gevraagd om die dan het monument zouden willen onthullen. En dat deden ze heel graag, dat vonden ze heel fijn. Onder de Canadese vlag zit dus nog een parachute. It's a very special day for my family and the family of Art Horrell, and also for 443 Squadron. My grandfather and Art were flying for 443 Squadron when the crash happened, and that squadron actually still exists. It's in Victoria, British Columbia. They know that we're here, so it's very important for them as well. Het is in feite een monument geworden wat toch wel wijst richting de luchtmacht. We hebben een grote zwerfsteen hebben we dus ergens gevonden. En op die zwerfsteen staat een propeller wat dus wijst richting de luchtmacht. En er staat een heel klein plaatje in met de datum waarop de crash dus plaatsvond, 11 oktober 1944. Oh, I think the monument's great. Leigh Potten and his committee did a wonderful job in organizing the ceremony today, but also the monument representing that a plane crashed here. Dat het monument er nu, 72 jaar na dato pas is gekomen, heeft alles te maken met de korte historie van de Stichting Historie IJsselstein. Ja, wij zijn de Stichting Historie IJsselstein, bestaan er niet zo lang. En op een bepaald moment dan ga je dus bepaalde doelen gaan stellen. En we kwamen dus bij dit ongeluk hier terecht. We hadden contact met deze familie. En we hebben dit aangegrepen omdat we nou weten wat er hier precies gebeurt. Dus we kennen de achtergronden. En daardoor gaat het monument ook meer leven. En dat het gaat leven bewijst ook het grote aantal mensen wat er hier vanmiddag aanwezig was bij de opening. En als eerbetoon werden er bloemen gelegd en vormde de Bond van Wapenbroeders in Erehaag. Ook was er een flyover van 2 oude vliegtuigen van de luchtmacht en bracht muziekvereniging De Pilklank het Canadese volkslied O Canada ten gehore. Dus dan graag even iedereen uw aandacht.